Shonang, boa noite, bom dia, bom tarde, depende que hora você está mira a gravação aqui. Tremendo apresentação ayer merdia do teatro Podium Mosaic em coração de Amsterdam, onde estava tem apresentação de 3 buques escrevi para 2 compatriotas com tempo a viver na Corsou e que tu vai estar vivendo na nossa estimado Isla Corsou. Me te referi aqui na Erik de Brabander, Fred de Haas e Art Broek. Maneira vos um mês por mim aqui bastante cara conheci na apresentação. Agora aqui como está gravando está marduga grande, pois lo mino vai de muito detalhe tocante a apresentação. Mas em curso de semana sim lo me tra reportaje em qual vos por mira e escucha mais de 3 autores aqui. Pois há nhapa de cada Erik de Brabander, Art Broek e Fred de Haas. Maar toen zag ik als een flits de onderwijzer van de tweede zijn klas uitrennen, Stanley Brown. Hij was toen 23 jaar. Hij stormde de klas van mijn broertje binnen en gaf broeder Emilius een moqueta, een kaakslag. Broeder Emilius zeeg neer en Stanley werd van school afgegooid. Naar zijn eigen zeggen waren er nog meer redenen, maar die vertelt hij op Curaçao, bij de boekpresentatie daar, vertelt hij die zelf liever. Ik was met Curaçao vergroeid geraakt en, zo bleek tot mijn schrik, flink vervreemd van de Nederlandse samenleving. Ik bezocht mijn moederland wel vaak, maar ik was een passant geworden in mijn eigen land. Het nam enkele jaren om weer afstand te nemen van het eiland en om weer enigszins vertrouwd te raken met de samenleving waarin ik was geboren en opgegroeid, hier in Nederland. Die kanoekelhuisjes die hebben een belangrijke rol gespeeld in het archeologische leven van Ellis Juliana. Want wat gebeurde er namelijk? Die mensen die, op een gegeven ogenblik viel het huisje uit elkaar, opgebouwd uit koemest en zo. Ja, het valt uit elkaar op een gegeven ogenblik. En dat huisje dat staat daar dan. En mensen die lieten wel eens wat liggen, die denken, nou ja, die oude rotzooi, die nemen we niet mee in ons nieuwe huis, laat maar liggen. En dat wist Ellis. En die was natuurlijk dol op die oude rotzooi, want dat sprak over de geschiedenis van het eiland. Dus hij ging daar naar die huisjes toe die daar leeg stonden. En dan wist hij wel, ja, eigenlijk mag het natuurlijk niet. Maar dan kroop hij door die ramen. Ja, toen was hij een jaar of 30. En als hij dan wat zag, een venstoel, een vijzel of iets anders uit de oude tijd, comfort. Hij pakte het op, nam het mee en er stond er aan de andere kant van het raam stond zijn compaan. En die compaan, die heette Pater Brenneker. Een heel bekende man op Curaçao. Pater Brenneker. Heeft leuke boekjes geschreven. Benta, Curaçoensia, zo alles heeft hij geschreven. En Ellis zegt zelf, nou, dat kwam uitstekend uit natuurlijk. Want ik jatte die dingen, ik ging ermee naar buiten. En de pater die gaf gelijk de absolutie. Want het was diefstal in het belang van de gemeenschap. Zo heeft hij dat gedaan. Dus eigenlijk staan al die Curaçaose musea vol van gejatte spullen. Door Ellis Juliana en Pater Brenneker. Het is maar dat u het weet.